Ja, aan tafel zit Adriaan van Dis. Adriaan, begonnen we in 2012 of 2013 met Hier is Adriaan van Dis? Laten we er 2012 van maken we er 2012 van. Toen sloten we de handen ineen. Toen bedachten wij DWDD Heimwee. Programma's waar we naar terug verlangen. Een beetje een groteske titel, maar goed, het dekt de lading. Wij dachten, het is Boekenweek. Misschien kunnen wij als programma een Boekenweekgeschenk geven. En dat kon natuurlijk alleen als jij ja zei. En toen zei je, ja, ik heb er wel zin in om mijn oude programma, de oude glorie, te herbeleven met de moderne kijker. Toen hebben we deze studio ingericht als jouw oude studio, met dat kaasdoek en dat licht en noem maar op. Dat hebben we 6 keer gedaan. Nee, 5 keer zei je, ik vind het eigenlijk wel mooi geweest. Alleen als Stephen Fry zou willen, dan doe ik het nog een keer. Stephen Fry wilde, dat was keer nummer 6. Toen namen we weer beleefd afscheid van elkaar, althans qua deze ambitie. Toen zei je, ach, er is eigenlijk nog wel één. Er is nog wel één schrijver, als die wil, dan doe ik het nog een keer. Ja, en toen zei je, maar die kans is wel zo klein, want die verkeert onder presidenten en koningen en die verkeert met de grote mensen in de wereld. Maar verdomd, vorige week zondag was hij bij ons. Ja, was in het land. Yuval Noah Harari, ja. Een Israëlische geleerde, historicus, specialiteit middeleeuwen en kruistochten. En tegelijkertijd een man die ons nu de weg wijst in de toekomst. Die vertelt over hoe wij van aap tot onbetekenende aap, tot sapiens, tot mensen zijn geworden. En ja, we hebben in deze overgangstijd, waarin we geconfronteerd worden met allerlei nieuwe technologische uitvindingen, met artificiële intelligentie. Elke dag zie je het in de krant. Hè. Vanmorgen nog op het nieuws dat er een robot is bij wie je kan solliciteren, want die robot ziet geen kleur en ruikt geen linker en rechter oksel. Dan gezichtsherkenning, allerlei. Geef die boeken eens. Ik moet ze even ophouden, want dan weet iedereen waar het over gaat. Die boeken zijn namelijk met miljoenen over de toonbank gegaan. Ook 50 talen vertaald, meer dan 12 miljoen verkocht. Precies, dit zijn de boeken die veel mensen bekend zullen voorkomen. Hij had vandaag een stuk in de New York Times over de Amerikaanse verkiezingen. Om even aan te geven wat de status van de man is, maar die hoeven we eigenlijk niet meer te benadrukken. Zullen we even naar hem kijken, gewoon internationaal, wat hij allemaal uitspookt? The brightest minds in the world are fans of books by our next guest, myself included. Israeli historian Yuval Noah Harari explored the past and future of humanity in his books *Sapiens* and *Homo Deus*. They became international bestsellers with more than 12 million copies sold worldwide. He's one of the most influential thinkers of our times. Heads of states and leaders of the world's biggest companies are eager to listen to him. Transforming himself into a literary phenomenon. Ladies and gentlemen, please welcome once again Yuval Noah Harari. His books were also praised by a wide range of thought leaders, including former President Barack Obama. A book that I really enjoyed, a book by an Israeli author, Yuval Harari. His follow-up book, *Homo Deus*, elevating Harari to a sort of digital visionary. To build paradise or hell, it's up to us. Ja. Jij bent ondergedompeld in dat werk. Je hebt ook de secundaire literatuur eromheen gelezen, stel ik me zo voor. Wat waren dat voor maanden, weken? Nee, nou een hele echte maand als een student. Elke dag, 's morgens vroeg, met aantekeningen en uittrekseltjes maken. Want kijk, als je zo iemand gaat interviewen, dan is het wel heel prettig als de geïnterviewde weet dat je het gelezen hebt. Dat hoef je niet te laten merken zozeer tijdens het gesprek, maar een enkel woordje, een enkel half citaat. En dan zijn ze gerustgesteld en dan openen ze zich ook meer. Want heel vaak komen ze ook natuurlijk bij mensen die hebben het kaartje nog op bladzijde 23 zitten. En die hadden niet helemaal de tijd om het te lezen. Dus ik heb de gelegenheid gehad, dankzij jullie, om daar een maand mee bezig te houden. Nou ja, goed, we moeten ook een beetje interviewles van je krijgen. Jij bent de grootmeester. Wat jij ook doet, ik nooit. Maar goed, misschien omdat ik een dagelijks programma heb. Even de schrijver opzoeken, een dagje van tevoren. Ja, maar even in zo'n hotel een hand schudden. Ja, maar dat komt alleen maar neer op een kopje thee. Dat is allemaal begonnen in het Hotel Ambassade. Daar hebben wij destijds in ons boekenprogramma onze schrijvers laten onderbrengen. Herengracht Amsterdam. Ja, en er is nu een prachtige bibliotheek. Dat is echt heel erg leuk. Dus je komt ook een beetje thuis wat dat betreft. En in dat hotel zijn ze ook heel zorgzaam voor de schrijvers in een grote bibliotheek. En daar hebben we inderdaad met hem en zijn echtgenoot een kopje thee gedronken. Ja, gemberthee. Ja, nee, niet inhoudelijk. Koetjes en kalfjes. Koetjes en kalfjes. Alleen maar dat je weet dat het niet helemaal een domhoor is die dit erover zegt. Nou,
Jij wil het misschien soms ook niet, maar is dan de spontaniteit niet weg als je elkaar echt gaat ontmoeten voor het eerst? Nee, dat is alleen maar omdat die man is door de halve wereld geïnterviewd. Dus je gaat hem vertellen, luister, ik ga u niet vragen stellen over een onderwerp waar je nog nooit van gehoord hebt. Wat ik wil zijn die 3 boeken voorstellen. Wat ik wil is uw wereld voorstellen. Maar ik heb wel geprobeerd een andere invalshoek hier en daar te zoeken. Dus het legt een beetje uit. Dus het gaat niet om de spontaniteit. Een beetje geruststellen? Een beetje geruststellen, dat je even weet. Want wij wisten dat hij ook maar pas 5 minuten voor de opname kwam. Dat wilde hij zo. Dat is dat protocol, hè? Je zou het in zekere zin een lastige man kunnen noemen. Een prinses op de echt, ja. Ja, met een beetje entourage. Hij moest maandag erop. Wij spraken natuurlijk na de opname. Hij was alweer vertrokken op weg naar Antwerpen... waar 4000 mensen op hem zaten te wachten, geloof ik, hè, in het Sportpaleis. Ja, kijk, dat is een beetje het gevaar wat aan hem kleeft. We maken een goeroe van hem. Maar tegelijkertijd ontkracht hij dat voortdurend in zijn boeken zelf. Het is dus ook wel een beetje de media die dat wil opkloppen. En dat is hij bij ons gelukkig niet geworden, de goeroe. Het is echt gewoon een man van vlees en bloed met twijfels. Maar we hebben kennelijk in deze tijd iemand nodig die ons een beetje de weg wijst. Ja. We gaan 2 kleine stukjes laten zien met permissie. Datakolonies. Ja, kijk, wat het mooie is, omdat hij historicus is... maakt hij hele grote verbanden zichtbaar. Hij schrijft veel over het kolonialisme. Hoe dat ontstaan is eigenlijk na de industriële revolutie. Machtige landen die geld hadden, die de grondstoffen nodig hadden... die landen knechten, volken aan zich knechten... en uiteindelijk de spullen die ze uit die grond haalden... weer terugbrachten naar die landen, die konden ze dan kopen. En dat gebeurt nu eigenlijk ook. Maar nu gebeurt het niet meer met grondstoffen... maar we hebben weer een nieuwe koloniale orde. Dat zijn de mensen die de data bezitten. En het is dus de data worden geoogst. En daar vertelt hij. In the 19th century, with the previous round of imperialism... the basic economic model of imperialism... is that you harvest raw materials in the colonies... maybe cotton, maybe rubber, maybe metals, whatever... You send the raw materials to the mother country, where the really sophisticated industry is. There they make the finished goods, which are sold back to the colony. Now we are seeing it happening with data. You harvest the raw material all over the world, the data of people. You send it to the imperial hub. There they make the really sophisticated tools, like an AI doctor, and you send it then back to the data colonies. Shouldn't we open a bottle of wine? I mean, this is... Ja, drinken wilde hij niet, hè? Nee, lauw water. Ja, lauw water. Ja, nee, is sowieso een strenge... Ja, hij sprak ongelooflijk eloquent. En vegan. Al gebruikt hij wel de boter van zijn moeder. Dus hij is niet helemaal trouw aan deze extreme vorm van vegetarisme. Maar het is een man die ook nog eens een keer 2 maanden per jaar zich terugtrekt om te mediteren. En elke dag 2 uur. Elke dag 2 uur, ja. Ja, het zijn wel... Ja, daar zijn we maar oppervlakkige vlierenfluiters bij. Viel er ook iets tegen? Daar heb ik wel eens een held tegen. Nee, nou, waar ik bang voor was dat het al te ernstig zou worden. Maar zijn echtgenoot zei, ik heb Yuval nog nooit zo vaak zien lachen. Dus, want we hebben wel geprobeerd het hier en daar een beetje lichtvoetig te houden. Omdat het... Kijk, we hebben de neiging om bij al die kennis die op ons afkomt... data, wie de data bezit, heeft de toekomst... machines die meer over ons weten dan wij over onszelf weten... hoe gaan we om met artificiële intelligentie? Hoe gaan we om met een samenleving waar er een bovenklasse kan ontstaan... die zich kan veroorloven hun lichaam up te graden, beter te maken, gezonder te maken... regenererende cellen, als het ware, in te slaan. Dat is dan dus de ubermensch. En daarnaast komt er een heleboel onbruikbare mensen, onbruikbare landen. Als je dat hoort, dan heb je erg de neiging terug te keren naar waar we waren. Om de deuren dicht te doen, de luiken dicht te doen, nationalisme... terug te keren in een oude godsdienst die je troost. En daar breekt hij de hele tijd doorheen. En dat is een ernstig verhaal. En hij wil waarschuwen voor die... Niet alleen de gunstige kanten, die kennen we. Het is fantastisch dat er een artificiële intelligente arts naast je kan zitten. Dat is fantastisch dat je oog geopereerd kan worden door een robot. Ja. Maar naast die gunstige dingen zijn er een heleboel ongunstige dingen. Omdat het leven is een soort jobinterview. Alles wat de machine van je weet, kan tegen je worden gebruikt. En wat voor mensen creëert dat? Allemaal schijnheilige mensen die zich niet meer bloot durven te geven. Nou, daar waarschuwt hij tegen. Ja, hij voorspelt zelfs 2 weer verschillende menstypen... zoals die er ooit waren, de Neandertaler en de Homo sapiens, noem maar op.
Omdat we springen van de hak op de tak. Ja. Sorry, maar ik wil nog even één ding laten zien als een amuse-gueule voor morgen. Over terrorisme. Even de metaforen die hij gebruikt. Hè? De vlieg in het oor van Amerika. Ja, want hij zegt het meeste terrorisme zit in onszelf. We laten onze angst wordt veel te groot gemaakt, ook door de media, maar ook in onszelf. En eigenlijk is het maar iets heel kleins. En hij noemde het het theater van de terreur. Ja. The terrorists work because they are good at theater, at capturing our imagination. They stage these immense spectacles of violence, and then the media jumps on it and shows it again and again and again, and you think the end of the world is coming. And they are really hijacking our imagination and using it against us. Usually the terrorists are actually very, very weak. I often compare them to like a mosquito that tries to destroy a china shop. How does a mosquito destroy a china shop? It's so weak it can't move even a single glass. So the method is it finds an elephant, goes into its ear, starts buzzing, and the elephant goes wild and destroys everything. This is what Al-Qaeda did to the Americans. Ja, we hebben een idee. We hebben het 7 keer gedaan. Morgen op ons uur, een uur lang. Ik wil dat iedereen kijkt, want het gaat allemaal over ons. Het gaat over onze toekomst. En het gaat over niet wegkijken. Want de enige manier om die uitdaging aan te kunnen is door alert te blijven. Door de jonge mensen zo op te voeden dat ze zich telkens opnieuw kunnen uitvinden. Want een heleboel beroepen zullen veranderen. Dus het is niet... we laten nog een sleeve zetten en we gaan eens bladeren naar de 20 festivals deze zomer. Nee, blijf wakker en zorg dat we de best mogelijke opleidingen krijgen. Heer. Ja. Tot slot, dit is eigenlijk het slotwoord, maar ik ben zo kinderachtig om nog even door te pulken. Dit was de laatste keer, dat hebben we 2 keer tegen elkaar gezegd nu. Dat vind ik ook helemaal niet erg. Hè? Jij begint elke keer, maar nou is het echt afgelopen. Is het echt afgelopen? Ja, nou, je hebt ooit nog een keer de naam van Martin Amis genoemd. Dus dat zou ik ook wel fantastisch. Maar die heb ik al een keer gehad, hè? Nee, toen. Ja, toen. Ja, nog een keertje. Ja, dat zei je. Dat was ook zo. Die moesten we ook allemaal dwelmiddelen voor in huis halen om hem te zorgen dat hij het... Je hebt een hele leuke tijd. Maar goed, dat is nu niet de kandidaat waarvoor je zegt... dat trek ik dat pak nog een keer aan. Eus, wie wil je zien? Ik heb er wel 2 eigenlijk, maar ik weet niet of je ze al hebt gesproken. Knausgaard en jou zou ik wel willen zien. Ja. Wat denk jij daarvan? Moet ik 7 boeken lezen? Ja, en zo dik. Zo dik. Ja. Goed, ga door. Ja. En, ik zou onze vriend Murakami ook wel met Van Dis willen zien. Ja, maar die wil nooit. Die verstopt zich. Ja. Bovendien maar ik ben er echt klaar mee. Oh, maar dan komt mijn Japans. Dit was, nou ja, goed, we moeten morgen maar kijken. De oproep is geplaatst. Dankjewel, Adriaan.